heb er zin in. Gekke shit! Dit is gekke shit. Mexico! Nou mensen, het is zover. Toch wel, denk ik, de leukste vlog die we tot nu toe hebben gemaakt. We gaan namelijk de Mexicaanse jungle in. Maar dat kan natuurlijk niet, hè, de jungle in, zonder je haar te doen. Dus we gaan even kijken bij Oma Joffrey. In de jungle moet je haar zitten, want de krokodillen zijn knap. Die zou ik niet aankomen. In de jungle moet je haar goed zitten, want de krokodillen zijn knap. Nou, heeft hij wel een punt. A few moments later. Nou jongens, we zijn helemaal ready voor de jungle. Nou, even een klein stukje lopen. Als het goed is staat er al een transfer klaar, een bus die ons... Ja, naar het natuurpark gaan brengen. Ik wou zeggen dat het hier ook al een beetje jungle is, jongens. Zieke lintje. Maar eerst even op de bus wachten. Nou, let's go to the jungle. Als ik een sterke koning ben, dan ken ik geen gevaar. Wel, ik heb nog nooit een vorst gezien met zo erg weinig haar. Mijn manen worden reuze lang, met hier en daar een krul. Ik voel me... Er zijn dus gevaarlijke schorpioenen, spinnen, slangen en er is een blad. Giftige spinnen, niet vergeten. Maar dat zei ik. Ja. Maar er is dus een blad wat gewoon je huid opvreet. Ja. Een plant. Ja, ja, je huid gaat smelten. Ja. Leuk man, die ideeën van jou. Echt koning man. Koning, sowieso. A few moments later. Ondertussen zijn we er helemaal klaar voor. Zoals je ziet, onze live vesten aan. Natuurlijke douche hier. Ja, ja, natuurlijke douche. Natuurlijk. Cold, fucking freezing. Ga, ga. Kom op, schiet op. Ja, ja. Lekker. Jij overdrijven zeg. Nou, de lens is nat. Val best mee. We gaan trouwens even de behuizing om de camera doen, want het wordt een beetje vochtig zometeen. Dus het kan zijn dat je ons niet meer hoort. Want het wordt een beetje vochtig zometeen. Even rustig. Uit. We liggen dus midden in de jungle nu. Ik denk ik ga jullie even uit de behuizing halen, want dat kan ik wel vertellen. Maar ja, prachtig dit. Natuurlijke waterval. Joffrey gaat helemaal los. Oh, dat is hier echt wel heel jungle-achtig. You gotta love it. You gotta love it. Pam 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 pam. I'm loving it. Kijk dan jongens. Dit is gewoon een natuurlijke waterval jongens. Hey. Ziek, dit is gewoon mijn bucketlist hè. Oh, echt, mocht je ooit naar Mexico gaan, ga je hier naartoe. Echt ziek. So, hey, Mexico, je moet echt naar Cancún gaan. Het is niet alleen maar zuipen, fucking feesten. Het is ook gewoon zo fucking mooi. Je moet er echt heen gaan. Het is echt ziek. Het is echt ziek. Heel ziek. Het is gewoon van de Maya's hè, deze jungle. Allemaal van die grotten. Keep going! Het is gewoon van de Maya's hè, deze jungle. Deze jungle. Deze jungle. Yeah.
few moments later. Nou, laat het zo zijn dat we gaan repellen. Barry, die is als de dood voor hoogtes. En ja, de laatste vlog heb je misschien al een keer gezien dat hij bang is voor hoogte. Dus we moeten er maar eens vandoor, want onze Barry die is een beetje bang van hoogtes. Man, ik voel het helemaal in mijn tenen, jongen. Ik ga naar beneden. Serieus, ik heb een hoogtevrees als man. Ik loop even naar Barry toe. Ik ga dit echt niet doen. Kom op, wacht. Nee. Het is hartstikke veilig, je zit vast. Hier, zelfs dat kleine vrouwtje doet het. Ja, maar ze heeft waarschijnlijk geen hoogtevrees. Dat klopt. Barry, we moeten eroverheen komen. Kom op. Joff, valt het mee? Nee. Ja, ik hoop, Barry. En ik ga het echt niet doen. Nee. Ik denk dat je dit niet leuk gaat vinden. Ik wil niet meer. Kijkers, Paulie die komt hier aan. Ja. Dit is gekke shit.